Hallo, ik ga jullie laten zien hoe je een foto uploadt naar Wikipedia. Of eigenlijk niet naar Wikipedia, maar naar Wikimedia Commons, de beelddatabank van Wikipedia. Ik zorg ervoor dat ik ben aangemeld. Ik zie mijn naam rechtsboven in het scherm. Op de hoofdpagina van Wikipedia ga ik naar beneden en klik ik op Commons. Dit is de hoofdpagina van de beelddatabank van Wikipedia. Rechtsbovenin zie ik dat ik ook hier gewoon ben aangemeld. Mijn naam staat hier. Als je de eerste keer naar Wikimedia Commons gaat, zal alles in het Engels zijn. Onder je voorkeuren kun je hier bij taalinstellingen dit veranderen naar Nederlands. Ik wil graag een bestand uploaden. Ik ga ervoor naar de Upload Wizard. Die werkt makkelijk. Selecteer de te delen mediabestanden. Ik zoek ze op mijn computer en klik ze aan. Hij staat nu in de wachtrij. Ik wil nog een bestand. Openen. Alle uploads zijn afgerond. Staan in de wachtrij. Klik op doorgaan. Dan moet ik mijn rechten vrijgeven. Deze bestanden zijn mijn eigen werk. Ik heb de foto's namelijk zelf gemaakt van de bloemen. En ik, Siel, de auteursrechthebbende van deze werken, verleen hierbij iedereen het onherroepelijke recht deze werken te gebruiken onder de Creative Commons licentie, naamsvermelding, gelijke delen 4.0. Oftewel, iedereen mag deze werken gebruiken, delen en remixen onder vermelding van mijn naam en alle afgeleide werken worden onder deze licentie gedeeld. Volgende. DSC0092 is geen echt beschrijvende naam. Roos van Siel. Wat een roos. Ik weet niet wat voor roos. Van mijn tijd. Categorie. Waarschijnlijk roses. En volgens mij, maar ik kan het niet goed hebben, is dit een gerbera. Kijken of we daar ook een categorie voor hebben. Dan ga ik weer naar volgende. Dan is ze bezig met het opslaan. En dan staan ze op Commons. Als ik ze nu op Wikipedia wil zetten, dat heb ik beschreven in een ander filmpje, dan moet ik deze tekst in het artikel invoegen. Deze tekst is een externe link en is voor externe verwijzingen. Als ik nu op de blauwe link klik, dan zie ik de foto en de beschrijvingspagina. Roos uit mijn pakket, de datum, de tijdstip en de licentie CC BY SA 4.0.